U hebt zorgen. Ik ga in op een paar van deze terechte zorgen. De gevoelens die bij u zijn over de doorstroming, begrijp ik helemaal. Ik heb via diverse media kanalen hieromtrent breedvoerig gesproken. Aan de vooravond van dit nieuwe schooljaar vind ik het heel belangrijk u te laten weten dat na een goede reflectie te hebben gedaan, ik als eindverantwoordelijke van dit ministerie de volgende stappen zal overwegen. We maken een stap op de plaats. Gelet op de binnengekregen informatie is het op dit moment wijs om voor de komende 2 jaar de normen weer op te pakken. Dat betekent dus gebruik te maken van de bekende overgangsrapporten met cijfer en daarnaast op de voortgangsrapportage van elk kind. Er is ruimte om indien de bevindingen van de schooldirectie en de leraar is dat het kind de klas weer overdoet, dat kan het advies gegeven worden tot het over te doen van de klas. Mijn wens als minister echter is ook dat als het kind de klas opnieuw doet, er aandacht zal zijn voor niet alweer hetzelfde, maar voor een aangepaste aanpak. We kunnen met de schoolteams kijken of dit gaat lukken en wat daarvoor nodig zal zijn. Ik ben ervan overtuigd dat alleen zitten blijven niet genoeg is om het kind in ontwikkeling te houden. Deze kinderen hebben dan iets anders of extra's nodig. Pas dan heeft zitten blijven zijn nut. Als de randvoorwaarden weer in place zijn, dan kunnen we alsnog besluiten na grondige voorbereiding zitten blijven op dubleren van de klas. Wanneer heb ik gekeken? Doorstromen, kinderen zich niet zinloos achterhouden, maar extra aandacht geven, soms de klas overdoen, beter voor het kind, maar dan ook in die dubbele klas met extra aandacht. Wetenschappelijk onderzoek toont aan dat doorstromen beter werkt dan een klas overdoen. Slechte leerprestaties hebben meestal te maken met de sociaal-economische thuissituatie. Die thuissituatie lost je niet op met blijven zitten. Slechte leerprestaties hebben helaas soms ook te maken met te veel van hetzelfde aanbieden. Een verlies van motivatie van de leerling. Voor deze kinderen is extra aandacht door de school meestal een betere oplossing. Zitten blijven begeleiden vraagt dus extra inzet van de school. Het is gewoon een feit. Kinderen verschillen. Al vanaf de geboorte van elkaar, geen één kind is hetzelfde. Er zijn snelle, gemiddelde en langzame kinderen. Verschillende kinderen vragen dus om verschillend behandeld te worden. Alle kinderen die op hun niveau hun best doen, zullen doorstromen.